Oké, jongens, man. Dus ik zat zo te denken van, oké, welke gedichten ga ik doen? En ik ben nu net geïntroduceerd met het Rutte-gedicht. Zeg maar, ik heb hier het Rutte-gedicht dan net zo... Ik heb hem hier. Dus wil je dat ik het Rutte-gedicht voordraag? Schenk mij een taal waarin ik een genderloze verhouding kan aangaan met de wereld. Mijn haar... Zoals Tina in de muziekvideo's van What's Love Got To Do With It. Wie heeft een hart nodig als een hart zich zo makkelijk laat verleiden door taal? Ik heb te veel blush op en met mijn gouden highlighter ben ik de bastarddochter van Hera. Rond 2:30 haalt Rutte een fazant uit een kooi, slacht hem en draagt het kadaver als hoofdtooi. Na een paar glassen champagne en onnodige en oppervlakkige identiteitsuitwisselingen mag ik hem neuken en daar ben ik dankbaar voor. Want hij is de glad, rijke minister-president al 13 jaar lang, iets om trots op te zijn. En hij heeft mooi wit billen die zacht zijn en onschuld uitstralen. Hij trilt het litteken onder mijn siliconen borsten, noem me bruine Eva Maria, lichtbruine Maria Eva, die ook een phallus draagt. En daarom ben ik dubbel heilig voor deze witte patriarch. Terwijl ik Rutte Doggystyle neem, klaagt hij hijgend over Sylvana en een paar tranen vallen in de schaduw van de vaas voor roze gerbera's. Zelfs een wolf kan in Nederland minister-president worden, als je maar de juiste mensen opeet. Mark, je bent mijn fetish. Die hoge naaldhakken staan je goed. Gifgroen staat je waanzinnig. Mijn hete sissy-sletje en mijn macho-alpha-wolf. Je speelt je rollen, keurig, onkreukbaar. Je gedaanteveranderingen op het nieuws zijn fabelachtig. Je bent mijn zonnekoning. Deep throat me, Rutte, bitch 14. We dwalen door de mist in ons. De mist is als een stem. We nemen een korte pauze nemen, mag iedereen een liedje kiezen. Mark, kus Rieke lieder, ik speel Tupac's Troublesome 96. Gutter, my ways, my mentality is ghetto. A gorilla in this criminal war, we all rebels. Rutte en Wilders klagen over de agressie, de criminaliteit. Ik begin over de illegale nederzetting in Gaza. Het is even stil, of beter gezegd, een engel veegt een tocht uit de kieren van onze gevoelens. Rutte is extatisch en wil meer. Ik ben moe. De nacht krabt zichzelf open. Het licht verguldt ons. Dank u wel voor het luisteren. Thank you.